Geëscorteerd door de koninklijke marechaussee arriveren Hare Majesteit de Koningin, zijn Koninklijke Hoogheid Prins Bernhard en Hare Koninklijke Hoogheid Prinses Beatrix op de Plasakkers te Amersfoort voor de wapenschouw van de Nederlandse strijdkrachten op 5 mei 1965 ter gelegenheid van onze bevrijding 20 jaar geleden. Hare Majesteit wordt verwelkomd door de minister-president en de minister van Defensie. Daarna wordt ze welkom geheten door de Verenigde Chefs van Staven. Luitenant-generaal Zielstra, vice-admiraal van der Schatten Olivier, luitenant-generaal Van der Veen en luitenant-generaal De Wolf. Terwijl Hare Majesteit het podium langs de cavalleriebaan betreedt, worden de fotografen nog net in de gelegenheid gesteld om een opname van dichtbij te maken. De Koninklijke Militaire Kapel, in ceremonieel tenue, zorgt voor de ouverture van deze wapenschouw, die precies om 12 uur begint met het voorrijden van de paradecommandant, de generaal-majoor Crestan. Hij meldt zich bij de koningin en hiermee is het défilé begonnen. De Koninklijke Landmacht met vaandelgroep en vaandelwacht. Het zijn de vaandels van het garderegiment Jagers, het garderegiment Prinses Irene, de regimenten Johan Willem Frieso, Menno van Coehoorn, Oranje Gelderland en Chassé en de stoottroepen Infanterie en Genie. De vaandels worden alleen genegen als groet aan onze vorstin. Na het passeren van het erepodium worden zij weer 4 omhoog geheven. Een compagnie infanteristen van het regiment van Heuts met vaandel en korpsvlag. Dan een compagnie van het korps commandotroepen uit Roosendaal met hun welbekende groene baretten. Een detachement van de Milva uit Kijkduin. Ze dienen bij onze landmacht als verpleegster, secretaresse, telefoniste en in ontelbare andere functies. De officieren van morgen, een bataljon kadetten van de Koninklijke Militaire Academie te Breda. En daarmee zijn we dan gekomen aan het luchtmachtgedeelte. Bij onze het 16e Panzer-Infanteriebataljon Limburgse Jagers komt in het AMX personeelsvoertuig langs het erepodium. Dit voertuig is evenals de DAF IP-408 bestemd voor het vervoer van infanteristen, met dit verschil dat het is uitgerust met rupsbanden.